Het wordt maar een donkere dag, maar koud wie het net en het blijft voorlopig warm voor de tijd van het jaar. Joen en vannacht opklarings, bewolking, het lijkt droog te blijven en de temperaturen 4 rond 6 graden. Dat is 4 rond 6 graden te warm voor deze tijd van het jaar. En de wind, nou, die komt uit het zuidwesten, maar in het westen steeds maar meest westelijk en die is zwak of matig. Uiteindelijk rustig waar. Morgen dag. Zinnen en bewolking. Het lijkt wel maaitijd. De temperaturen zomen bij de 8 graden heen en de wind helpt starig aan. Wordt letter op de dag matig en vrij krachtig, maar het eerste pad van de dag is het nog vrij rustig waar. Dan zetten we terug naar het fruitjoch. Allereerst waasje. Een dag mag eens even wat lichter ruim of stoorruim, maar ik nog altijd in die hege temperatuur om er bij de 9 graden heen. En het zal duidelijk wijzen, ik de nachten blijven warm. En dan op toontje. Ja, ruim, lichter ruim. Soms ruimt het even stevig. Dat zou wel eens een 5, 6 of we plakken misschien wel zo'n millimeter aan kunnen op vrede morgen. Maar vrijdag is het dan weer droog en dan hebben we de zinnen erbij en dan hebben we nog wat bewolking. En dan heb ik het op een temperatuur om er bij de zo'n graden heen. Dat is nog aan de hege kant. En de winter, nou, wie weet, let erop in de mannen. Maar voorlopig blijft het nog mild en we moeten morgen maar weer even in het waasje.